Nou, heb je gezien? Nebbies wat zwitsen die jongens. Weet je wat mij is er overkomen? Ik loop eens te wandelen en ik heb nergens geen erg in. En dan kom ik ook een gozer tegen met een kostuum vol mijn goud en met zo'n paar epauletten op zijn schouder. En met zo'n steek op als Napoleon overscholen. Wat heb ik nou gedacht? Ik heb gedacht het was een kwartier van de Thalia-bioscoop. Heeft hij me aangehouden? Heeft hij gezegd, zeg soldaat, kan je niet salveren? Heb ik gezegd, zeg portier, neem mij nou in de malen. Zegt die portier, weet je niet wie ik ben? Ik zeg, nee, ik ken je niet. Ik zeg, ja, kan me daar in iedereen? En hij gezegd, wat is goud bij nacht? Heb ik gezegd, van zwarte nacht, als je dus goud bij nacht bent, wat doe je dan overdag op straat? Loopgraven hebben we moeten graven. Loopgraven, dat zijn van die putten waar je de weg moet kruipen. Dan geven ze me zo'n klein schopje in mijn handen. Zo'n pioneerschopje noemen ze dat. Zo'n pestschopje. Dan ben ik beginnen te lachen. Dan zegt de sergeant tegen me, wat sta je om te lachen achterin? Ik zeg, nou neemt u me niet kwalijk, sergeant. Maar ik denk ze bij mijn eigen, als mijn kinderen me zien, dan zeggen ze, kijk eens, vader is stapel met chokken geworden. Hij verbeeldt zich uit zijn Zandvoort zijn putjes te graven. Uiteindelijk heb ik een reuzendiepte gegraven. Een reuzendiepte. Dan komt er een kapitein naar me toe, die zegt, soldaat, dat is helemaal verkeerd. Je graaft je veel te diep. Dan kan je toch de vijand niet zien? Ik zeg, dat weet ik wel, kapitein. Ik zeg, maar ik wil die pestgezichten niet zien. Zeg je daarvan? Enfin, nou leggen we een hele tijd in die loopgraven, dan beginnen ze opeens te schieten met geweren en met kanonnen. Ben ik boven de loopgraven uitgekomen, heb ik gezegd, hé, kijk een beetje uit, hier liggen mensen, dat zijn die verrassereerd. Ja, wat een toestand in die loopgraven. Oh ja, en dan hebben we nog een tiré gehad, over het kanon. Ach, ik bedoel theorie. Zo'n reuzenkanon, van massief koper. Dan zit ik zo bij mijn eigen te denken wat zo'n ding in de roek zwaar zal zijn. Toen zegt ineens die luitenant tegen me, en jij achter hebben. Vertel jij me eens even, hoeveel sterren heeft de luitenant-generaal? Zeg, weet ik veel. Zeg, ja, ik ben maar de sterrenkundige geworden. We hebben me voor de oefening in de loopgraven moeten leggen. 3 dagen en 3 nachten. Het had geregend. Op lange sliepen we tot ons middel toe in het water. Ik had net het gevoel dat ik een gemarineerde haring was. Opeens komt er een sergeant naar me toe, die zegt, vertel me eens even, wat legt de 16e kopie? Ik zeg, ben ik de havenmeester? Nee hoor, ik ben blij dat die oorlog is afgelopen, ik ga er fijn uit, ik trek weer heerlijk mijn pakje aan en ik ga naar de burgerstand. Ik heb mijn buik vol van al dat dienen, van al die rat en die komiet. Ik ga weer fijn mijn soepie eten en ik speel dan weer mijn partijtje wiet. Dan neem ik weer een wagenhandel, dan heb ik ook zo'n reuzigijn. Dan kan je mij weer horen schreeuwen, hey achterribben, daar moet je zijn.